Ja, ja, daar zijn we weer. Ja, dus ik wens jullie van harte welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corinna en de Beestenboel. Het is vandaag alweer reeds maandag 16 september en we leven om 15:26. Ja, ik zei al, ik zal wel laat beneden komen, want ja, ik was echt moe. Echt, dood en dood, moe. En ik slaap niet 1, 2, 3. Ik moet altijd eerst, ook ja, mijn telefoon maak ik altijd op mijn bed ook even schoon. En zijn er nog belangrijke berichten, geef ik die ook nog antwoord. En ja, die waren er dus. Dus ja, je slaapt 1, 2, 3 niet. Tenminste, ik nooit hoor. Vroeger ook als kind zijn, ik lag altijd eerst ook te lezen. Maar ja, in ieder geval. Het is 18 graden, zegt hij daar. AEX-index, weet ik veel. Kijk wat deze zegt. En deze is ook 18 graden en het voelt als 18 graden. Dus dat dus, ja, helemaal toppie. We gaan zo meteen even lekker lopen. Hé, jij schat. Jij schat. Hoeft niet dan. Elring. Gaan we zo meteen lopen? Ja, hè. Ja, hè? Moet je dat nou zien zitten, malle meid? Ja, we gaan gewoon zo meteen lekker even lopen. En dan komt het allemaal wel weer goed. Ik ga vandaag niet al te gekke veel dingen doen in de keuken. Want de keuken is ook een puinhoop, maar dat staat uit elkaar. Ik ga eerst sowieso voor Karin weer bezig een vlog in elkaar te zetten. En ook voor mezelf. En daarna zien we wel weer, want ik moet ook wat om mijn rug denken, want die doet meer lekker even zeer. Waar ik niet om gevraagd heb, maar dat doet er allemaal niet toe. En ja, de tafel is ook aardig weer ruim. Zoals jullie weten, er staat nog wel wat, maar er moet nog even ook dingen bij inpakken. Voor het kastje staat een doos en er staat nog wat bij bovenop. En boven staat er nog een blauwe bok, die moet ook weer naar beneden, maar dat vraag ik morgen wel aan Marion. Ja, want jullie heeft deze week nog vakantie en dan zitten er 3 weken er weer op, dus andere week moet ze weer present zijn met de ziekies. Ja, nou ik hoop het niet, ik gun het niemand, dus, maar oké. Okay. Ja, ik gun het wel een aantal hoor, maar die, dat zijn geen vrienden, nee. Dat zijn geen vrienden, nee. Dat noemen wij gewoon, ja, rioolratten. Daar kunnen we ook niks aan doen, nee. Ja. Nee, ik zit aan mijn arm te voelen, want ik had toch een klauw gehad van een vreemde hond. Zo, ja, uit enthousiasme. Maar het is nog steeds te voelen, dat dus, ja. Maar in ieder geval, ik wens jullie allemaal uiteraard een hele, hele fijne verdere middag. Het is hier ook mooi weer, want het zonnetje die schijnt, ja. En het begon niet zo hoor, het was echt grijsje grauw vanochtend. Het was niet leuk, nee, echt helemaal dicht, grijsje grauw. Ik denk, nou bekijk het maar, dan hoef ik ook nog niet uit mijn bed. Ik wil de zon. Zon zien, hè? Hij wil het zonnetje zien, ja. Dus we gaan er nou ook van genieten. Dan zien we hem niet alleen, maar we voelen hem ook. En ja, als jullie dat nou ook misschien kunnen gaan doen, dan genieten we met z'n allen van het zonnetje. Ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet ze. En tot later. Doei! Nou, ik heb de eettafel weer een beetje ruim gemaakt. Oké, er ligt nog een handdoek op, die is van Marianne. Hier zit een kapotte telefoon in. Ja, ik weet niet waar ik die kwijt kan. En ik moet dus een nieuwe telefoonset hebben, want ik heb er nou nog maar
Twee, en dat is die witte daar. En boven staat er een. Hier staan de, staat een cadeautje voor Karin. En dat is een cadeautje voor Karin. Hier zit nog meer in voor Karin, maar dat is weer oud. Tenminste oud, dat heet oud. De duffel is nog niet eens oud. Dat is een oude een tas van Karin. Daar staat spullen voor mij in, dat heb ik leeg. En daar staat spullen voor Karin. En er staat boven nog een box voor Karin. En die moet nog weer naar beneden. Ja, nou, de boel is weer een beetje opgeordend. Ja, weer netjes. Dus ja, dat dus. Hé, kind, was je bang? Ga je bal pakken. Bal buiten. Hé, de bal is daar. Ga je bal dan pakken? Nee, toch niet. De bal is daar. Ja, weer op het terras. Maar nu ga ik eens eventjes onderzoek uit naar een kistje voor tarotkaarten en stenen. Ja, gaan we daar even naar kijken en mijn koffie op drinken, want die heb ik daar ook nog staan. Dat is. Dus ja, ik zou zeggen, geniet ze en geniet gewoon weer een beetje mee. Zo, lieve vrienden, ja, dan zijn we weer even van de partij. Hey, ik heb voor Karin een vlog in elkaar gezet. Van mij een vlog in elkaar gezet. Die van Karin die staat al op YouTube. Die van mij staat nu te editen, renderen. Als het maar een naam heeft. Daarna kan ik hem naar YouTube brengen ook en inplannen. Maar ik ga nu eerst lekker met de meisjes lopen. Ja, ik had mijn haar gewassen, maar vergeten nog weer uit te komen. Nou ja, komt wel. En anders morgen wel weer. Ik krijg vandaag geen bezoek, morgen wel. Dus ja, dan dus. Morgen komt Erwin met de nieuwe begeleidster. Ja. Ja, José. En morgen komt natuurlijk ook Marion, de invalster voor Willy. Willy had anders normaal vandaag geweest, maar die had nog deze week vakantie. Dus ja, dat dus. Dus morgen wel weer een drukke middag voor de boeg. En ja, ik moet toch ook weer een vlog voor Karin in elkaar zetten voor mij. Dus dat gaat allemaal door. En ik moet eigenlijk ook, ja, hoe heet het? Ja, ik moet nog even weg ook, ja. Met mooi weer. Ik ga niet met regen. Ik laat me niet voor zulke dingen wat ik eigenlijk wil nat regenen. En eigenlijk moet mijn nagels ook weer, want ja, dat groeit als kool. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien. Zit al beneden in, een hele rand. Dus zo'n end is alweer gegroeid. Ja. Dus ja, dat dus. Maar in ieder geval, dat moet ook eigenlijk weer gedaan worden. Mijn haar, dat vind ik nog niet 1, 2, 3 nodig. Dat is ook nog niet zodanig lang dat ik het alweer moet laten knippen of zo. Dat doe ik gewoon met knippen. Dan laat ik dat ook weer even doen. Ja, even weer ontbleken en weer even opnieuw blauw. Vind het wel leuk, dat plukje blauw. Ja. Er zit een lange haar in, wat mij dwars zit. Maar ja, laat maar gaan met die banaan. In ieder geval, lieve vrienden, ik zou zeggen, een smakelijk eten, bon appétit, als jullie nog niet hebben gegeten. En een hele fijne, liefdevolle avond wens ik jullie allemaal toe. Geniet ervan, wees lief voor elkaar, maak geen ruzie, geef elkaar de hand en geen box. Nee, dat is allemaal niet nodig. Ga niet op de vuist. Daar hou ik niet van. Dat is gruwelijk als je dat doet. Wees gewoon lief overal waar je ook bent, waar je ook gaat. Doei! Ja, lieve vrienden, het is weer de tijd aangebroken om met de meisjes even een blokje te lopen en daarna naar boven toe te gaan. Want ook ik wil slapen gaan. Ja, zeker te weten, hè, meisjes. We gaan even lopen. Hallo. Hallo. Gaan we ook lopen? Geen reactie.
Die niet en die niet. Oh, nog een goed kopje omhoog. Gaan we zo ook lopen? Gaan we zo lopen? Nou ja, in ieder geval, dat gaan we wel eventjes doen. En daarna gaan we inderdaad naar bed. Vandaag krijg ik weer bezoek, dus, en het is, zegt hij daar, 16. Daar zegt hij dat ook. Ga ik op mijn telefoon kijken. Ook 16 en het voelt aan als 14. Dus het is wel kouder dan dat is. Nou, ik doe toch mijn warme jas aan, want ik heb het de hele tijd al koud. Ik moet even nog wat uitwerpen uit de computer. Want rechtermuisknop was dat. En dan moet ik mijn paspoort eruit werpen. Het is een paspoort, zo heet dat apparaatje. Lig je uit? Kom op, lig je uit. Ja, lig je uit. Dan mag de stekker er ook uit. En dit is zo'n kleine externe, niet een interne, maar een externe harde schijf, zeg maar. En die is ook heel groot. Ik ken ook heel veel in, maar ik ben er eentje kwijt. Ik weet niet waar ik die op geramd heb. Het zal. Komt vanzelf wel weer terecht. En anders maar niet. Had het er niet eentje moeten worden. Ik mis hem ook niet, dus ja. Er staat ook dingen op, maar wat weet ik allemaal niet eens uit mijn hoofd. Nee, en dan dat apparaat van mijn man, dat was een heel groot geval. Ook een externe harde schijf. Er zat een jasje om, zodat hij beschermd bleef. En ja, metaal weet ik veel. En ook een dikke snoer zat erbij. Ja, allemaal heel raar, maar in ieder geval. Die ligt ook ergens. Dat moet ook in dat kastje huizen daarom. Maar in ieder geval, lieve vrienden. Allemaal welterusten, slaap lekker, met mooie dromen. Uiteraard, allemaal weer gezond uit jullie bed zien te komen. En jullie weten het toch. God die houdt over ons allemaal de wacht. Daarom zeg ik gewoon, graag tot aan de andere kant van de nacht. Doei doei!